Stress komt hield iets vaker voor op de werkvlier. En het koffieapparaat op het werk kan daar wellicht een wichtige rol in spelen. Dat zei Rob Hoedeman. Hij specialiseerde in stress en werkdruk. Er wie stress in de keuken bij de grote finale van Tafel 18. En presentatrice Miranda Werkman vertelt hoe deze apotheose. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat Friesland stilstaat bij de slachtoffers van de aanslagen in Parijs. Filmpje. Ja, dit wie van een beetje tolvoeren op het Friesland College in Ljouwert. Frank van Hout, Jobin van het Friesland College, ja. Dit van het college van bestuur. We zeggen niet, kijk de beelden, een grote opkomst. Ja, heel grote opkomst op veel plekken. We hadden gezegd van kijk goed waar jullie het beste bij elkaar kunnen komen en zo. En ja, het was massaal en indrukwekkend. Ja, even waarom naar Vrete Jong, want dan druppel je de eerste berichten druppel je dan binnen. Wat er al hier gaande is eigenlijk in Parijs. Hoe jij jou het? Nou, ik hoorde het wat later. Ik was in Neushoorn bij een concert van Kenny B. Die het een paar keer had over laten we met elkaar het leven vieren, om het zo maar even te zeggen. En bekend ik vanwege het nummer. En het nummer Parijs uitvoerig ten gehore gebracht. Oh, bizar. Ik kwam om 11:00 denk ik daar naar buiten, 11:15. En dan gaat die telefoon werken en ja, dan sta je met je mond vol tanden. Dan denk je van wat is dit? Er was nog heel veel onzeker op dat moment, dus we zijn redelijk vlot naar huis gereden. En dan is het tv kijken en kijken van hoe loopt dit af? Ja, hey, dan gelijk als iets van, ja, hier matten we eigenlijk iets mooi als scholengemeenschap. Nou, eigenlijk die vrijdag was ik zo met stomheid geslagen dat ik daar nog niet mee bezig was. Er was veel te veel nog van wat is er aan de hand, wat gebeurt hier, et cetera. Op zaterdag kwam vrij snel het gevoel van we kunnen in ieder geval niet niks doen. Dat is toen, ja. En uiteindelijk heb je hem dan bestemd tot een minuut stilte. Maar net alleen nog een minuut stilte. Je ging heel nadrukkelijk op zoek naar de dialoog. Ja, we hebben het er veel met elkaar over gehad. Als college van bestuur, maar zeker ook met een flink aantal directeuren die daarbij betrokken is geweest. Die ook weer met mensen erover gesproken hebben. En we hebben gezegd, de kern is dat we moeten het hierover hebben. We moeten het met elkaar hebben over wat gebeurt er in ons land, om ons heen, et cetera. En hoe kunnen we dat nou het beste aanpakken? Hoe kunnen we dat voor elkaar krijgen? Nou, toen ontstond gisteren dat beeld van nou, Europa is een minuut stil om 12:00. Dus dan zeg je van nou, laten we daarbij aansluiten. Dus vlaghalfstok, 1 minuut stilte. Maar bij alles wat we gezegd hebben ook iedere keer weer de boodschap. Heb het er met elkaar over op een goede manier. Ga echt het gesprek aan. Geen geschreeuw, maar gewoon goed kijken naar hoe gaan we hiermee om als scholengemeenschap. Want wij waren erbij met de camera, net alleen nog om de minuut stilte te registreren. Maar we hebben ook wat eens vragen, wat studenten. Dit even hier naar wat reacties. Okay. Ja, ik vond het wel een mooi gebaar. Dat ik echt iedereen oprecht stil wie. Voor wat er gebeurt wie. Ik dacht eerst van, nou ja, zo pas we goed praten, maar het viel wel mooi. Wie echt deed stil. Dus ik vind het wel goed dat iedereen even een minuut bij stil kan staan. Zodat iedereen een beetje bij betrokken wordt. We hebben net in de les erover gehad en wat iedereen ervan vindt en zo. En we hebben de meningen gehoord van de anderen. Ja, dan wordt er besproken, nou, wat wordt er van gevonden? Zijn jullie nu ook bang? Of willen jullie nu niet naar Parijs of naar een ander land? Dan weet ik ook wat er iedereen van vindt. Dan krijg je ook een beetje rust van. Ik vind wel dat het nodig is, maar kijk, dan vind ik ook wel dat het nodig is dat wij eigenlijk, hoe moet ik het zeggen, bijna elke dag 1 minuut stilte moeten hebben. Maar er zijn genoeg mensen die doodgaan in deze wereld. Je hebt ook kinderen in Afrika, kinderen in Palestina, kinderen overal in de wereld die doodgaan. En als er iets in Frankrijk gebeurt, dan is het gelijk weer een, hoe moet ik het zeggen, een hele drama soort van, zeg maar. Maar ik vind ook dat er gedacht moet worden op andere landen. Want ja, die worden wel nu een beetje vergeten. Maar misschien is de minuut stilte ook wel een beetje voor alle landen. Ja, er heerst nou heel bot het gevoel van samenhorigheid. Ja. Maar bloot het extra, want ik kan me vaststellen, de kantine bij Jim is ook een soort van afspiegeling van de maatschappij. Jim hebben we ook bij Jim op squallen te krijgen met instellingen. Ja, zeker weten.
Dat speelt al langer natuurlijk. En met name de vluchtelingenproblematiek van de afgelopen periode is voor ons ook aanleiding om te kijken van hoe gaan wij daarmee om. Want alles wat wij op televisie zien, dat is niet te ver van mijn bedshow. Dat zien wij bij ons personeel, bij onze studenten, komen al die meningen net zo hard terug. En het is aan ons om na te denken over hoe gaan we daarmee om. Maar leidt dat dan tot heftige discussies? Krijg je als in de vraat om je heen? Ik vind dat dat meevalt. Ik vind wel dat je, als je met mensen in gesprek raakt, dat er heftige uitspraken gedaan worden. Alleen dat is nog niet zo over en weer tegen elkaar in. Maar dat is wel heel erg... als je vraagt van wat vind je daarvan, dan zitten dus bij ons ook de mensen die roepen grenzen dicht en de mensen die roepen grenzen open. Dat doen ze nog niet zo tegen elkaar, maar wij moeten wel proberen om, als je dat hoort, dat toch te gebruiken en aan te grijpen. Maar wat is dan de rol van de docenten bijvoorbeeld? Hè? Maar die dat dan onjan? Of als zij bijvoorbeeld, zij zorgen iemand dat hij aan het radicaliseren is bij de leaks, is het dan, hij hem dan nou beleid van, nou ja, dan jou dat vooral aan? Ja, beleid. Ik vind dat je moeilijk beleid kunt maken op dit punt. Maar ik vind wel dat je met elkaar moet zorgen dat er een cultuur ontstaat waarin je dat iedere keer weer bespreekbaar maakt als je het wel weet of als je twijfelt of zo. Dat je met die twijfels naar voren komt. Dat je het gesprek met die studenten aangaat. Op een moment dat je denkt van, is er iets bijzonders aan de hand? Is er sprake van een verandering zoals we dat allemaal kennen? Hè? Van anders kleden, anders gedragen, anders uiten. Gebeurt dat? Ja, had er alles studenten bij jou West? Maar zei, jongens, ik ga mijn twijfels. Ja, we hebben een aantal keren gehad dat er sprake was van twijfels. Dat is allemaal met het sissen afgelopen. Maar dat is wel een aantal keren geweest dat wij het over situaties gehad hebben met elkaar van... is hier meer aan de hand dan wat wij zien? En moeten we daar iets meer mee, et cetera? Ja. Schrik je daarvan? Ja. Of ben je juist wel blij eigenlijk dat... Ik ben blij dat ze ermee komen. En ja, ik kan ervan schrikken. Maar ik zei net ook, het is de wereld in het klein. Dus eigenlijk weet je het wel. En tegelijkertijd, als het dan echt gebeurt, ja, dan slik je wel even. Misschien maar wat doe je hem dan? Geef je hem dan dat gesprek doen? Of nou, dat is verschillend. Hè? Erbij hellen? Of wat mag je daarbij voorstellen? In eerste instantie moet je er dan vanuit gaan dat het gesprek met die student, hè, dat we dus die docent of anderen, dat wordt ondersteund om dat gesprek met die student aan te gaan. En we hebben wel altijd gezegd van als er reden is, dat is nog niet gebeurd, maar het beeld is wel, als er reden is om een signaal af te geven, zorg dan dat we dat ook goed kanaliseren en dat we op een verstandige manier, eventueel ook richting politie, dat signaal afgeven en zeggen van wij zien dit gebeuren, past dat in een beeld wat jullie al hebben of niet. En nou ja, daar hebben we het ook af en toe ook wel in. We hebben een stuurgroep veiligheid. Nou, daar komen dat soort ideeën ook wel aan bod. En van daaruit wordt er ook wel gepresenteerd van beste mensen, houden in de gaten hoe dit speelt en hoe we daar het beste mee om kunnen gaan. Wat als het goed is. Tegen dank van jouw verhaal. Graag gedaan. Een nieuw programma bij Omroep Friesland. Ik ben benijd. Zo'n Friesen gaan op een paard naar musea en andere evenementen om Friese kunst en cultuur te ontdekken. Aansen een fabrioken. Eerst Miranda, presentatrice van het programma Tafel 18. Wat we fabrokers hebben. Een fabrioken, bruggetjes hè, Miranda's van de bruggetjes. Van nog 3 kandidaten met de oer. Michiel, Evert en Gesina. Ja. Ben je een beetje om elkaar wegen? Ja, ze zijn zeker om elkaar wegen. Dat is ook wat de jury ontnota heel iets uit. Dat het niveau van alle kandidaten eigenlijk verrassend heeg luidt. En dat zul je zeker in de finale. Ja. Okay. Wat ik me dan overvreeg, en dat zie je jou denk ik ook wel. Je bent natuurlijk arbo-arts gespecialiseerd op het vakgebied stress en werkdruk. Ja. Zou er nou ook veel sprake zijn van paniek daar in die keuken? Maar de finale bedoelt? Ja. Nou, het wie eigenlijk... vond ik dat wel een grote verrassing. Ze hebben alle 3 rekken ze super wel wat in paniek. Ik, Michiel, die is altijd heel rustig, maar op een gegeven moment zegt dat hij het gewoon helemaal kwijt weer. Kun je een stukje verschillen? Ja, zeker. Michiel is nog een liefst kwartier ongeveer. Hoe gaat het? Net goed. Net goed? Nou, ik heb er bijna 4. Het wordt spannend. Oh, aan de kant. Rekken ze het oersjucht wat kwijt? Ja. Evert, ja? Ja. Tiets druk? Ja, ook. Wat in de mayonaise? Die is mislukt. Want? Is te dun. Hoe kan dat? Verkeerde olie. Ai.
Ja, ze zijn heel kritisch op haarzelf. Maar die druk is heeg. Ik bedoel, het is de finale van Tafel 8. En ze hebben zo lang naar tabwerk. En dan maakt ze in 2 heel over de tijd. Maar ze een vakgerucht, een haatgerucht, een naaigerucht maakt ze. Ja, hou die planning dan ik maar eens om te beginnen al in de gaten. En daar ben je kok voor, toch? Daar ben je kok voor. Maar bij mij in de keuken is het al een chaos. Maar je weet ik wel. Ja, daar kun je van alles bij voorstellen. Ja. Hey, kreeg die deelnemers een heel soort reacties eigenlijk op stritten? Of... Ja, dat is verschrikkelijk leuk. Een van de finalisten, dat is Evert, die is al benaderd door een restaurant. Echt weer? Ja, echt weer. Hij wil net zeggen welk restaurant dat is, maar het is wel een droom van hem om toch professioneel de slag te kunnen. Dus wat doet hij nou dan? Hij verkeepert keukens, dus hij is in de buurt. Het zijn echte amateurs wat dat betreft. Het zijn echt amateurs wat dat betreft, ja. En sommigen werden omsprutsen op straat, dat toch wildvreemden. En die zeiden van, dat recept, dat even van mij. Of er is iemand die wie ik bij de finale waar die zei, ik ben maar 1 keer in beeld geweest. Ik heb mijn eigen cateringbedrijf, maar ik heb het smoordrok. Mijn man zit boven facturen te scrollen en ik ben onder onteten zien. En op de Kolmerort hebben we trouwens een heel soort reacties gekregen. Dat vind ik heel erg leuk. De Kolmerort? Ja, wist je hem nog? Nee, weet jou het? De Kolmerort, die hebben ze niet in Utrecht, denk ik. Nee, die ken ik niet. Dat is een streekproduct, hè? Laten we even kijken. De Kolmerort. Dit is een oude eterij, zeg maar. Een klassieke, een klassieke eterij. En ik wil daar een nieuwe twist aan geven. Is het lekker? Hij is lekkerder als een kapucijner. Hij is gemiddeld wat zoeter in de kook, maar je moet hem gewoon... Zwieter. En het heeft iets eigens. Ik denk dat we zien moeten dat we hier eten uit de streek, omdat we ook leven in de streek. En dat die combinatie, de evenwicht van het lichaam, hoort bijna. Ja, en daar heeft hij dus een heel soort reacties op gekregen. Ja, dat is echt fantastisch. Ik kreeg die reacties dan ben ik bij het Hinderien en dat is dan in de buurt van Sint-Jabek. En dan zei ze die vrouw, ja, er stopt die laatste auto en er stapt een man uit en die zei, waar kun je die Kolmerort kopen? Nou, die heb ik maar even naar Piet Hoekstra gestuurd. Piet Hoekstra van de Kolmerort, die wie de sneu en ik bij, die zei, ik heb gewoon volle drokker. Mensen hadden weer vragen nou. En dat is wel heel leuk, want dat wie natuurlijk wel een beetje het onderliggende doel van deze serie. Het gaat om streekproducten en dat je eten wat goed van je is en wat uit eigen om jou komt, wat puur is. En Dirk, een oud maat van hem, die hier in pensioen op televisie en die zit weer in de vergeten groentes in Wageningen en die had hem opbellen en die zei, hij moet eigenlijk een kookboek of zo maken hoe die vergeten groentes. Dus waaronder dus de Kolmerort. Ze maken dus een voorgerecht, een haatgerecht en een nijgerecht, maar ze dan maatje. Hij stoot ook preun trouwens of niet? Waar het slag het hek stiekem wel even wat preun. Ja? En wie het lekker? Ja, maar ik vind alles lekker, dat wist hè? dat weten we. Voor de mensen die het net weten, zij presenteert ik nog op, maar zij vindt echt alles. Ze vindt alles lekker. Dat is even Sjen. Ik heb wel gadverdamme zeggen, maar het is gewoon lekker uit. Ja. Heerlijk. Lekker. Nou, hoeveel hebben we nou? Want ik mag eerst wel even tellen. Want... Wel lekker. Pittig. Oh, lekker aardappelsproeven. Ja, ik moet best zeggen dat ik het lekker vind. Heerlijk. Ja. Dat wist ik niet. Ja, ik lieg het net. Ik vind alles... ja, maar wist je zelfs dat ik een betere kok wil? Nou... Of maakt het eigenlijk net uit, want dan vind je toch alles lekker? Ja, nee, ik ben wel op een andere manier maar eten doen de gong. Dat komt ik al terug uit. En dat je dus echt wel meer zorgen van hoe puurder het is, hoe beter dat ik is. Want we binnen wat we eten, dat is me dan heel erg bijbleun. En je krijgt al je tips van kandidaten. En ik bezoek je wel zo vol mogelijk, zo puur mogelijk eten te maken. Het net altijd lieke waardeerd thuis, maar ze pro altijd dat. Dankjewel. Nou, sneu, dan is de finale van Tafel 8 om 4 voeren. Hoort ik uw Facebook in de gaten en uw site van de recepten. Joert is de allereerste aflevering van het nieuwe televisieprogramma Ik ben benijd. 6 weken lang zal een panel van gewone Friezen haar oordeel Jan over culturele evenementen in uw provincie. Zij is Biegelieks van de Van Gogh tentoonstelling in het Karmelklooster in Drachten. Ik ben benijd. Sahasto, de zinnenblommen nog neersjoen. Ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Ik kom je aanrieden en ik ben helemaal verrast dat hier een Van Gogh tentoonstelling is. Ja. Ken ik hier een echte Van Gogh verwacht je? Nou, het ben geen echte Van Goghs. Ze liet je er wel heel erg op. Toen hij begon met schilderen Van Gogh, toen kreeg zijn teten zijn verf uitvoeren.
En toen, we hebben wel bang, dat schreeuwde ik zijn broer Theo, dat de kleuren veroordeeld zijn op termijn. Oké. En dat is ook gebeurd, dat kun je heel goed zien in deze twee werken. Dit is eigenlijk, zodat het nou voon is, ontroffen is. Dan kun je zien, dat is hier alweer toch fletser als in dit werk. Want er zijn mensen maar aan de gang geweest, specialisten, die het pigment uit het oude werk namen, van hebben onderzocht. En met geavanceerde apparatuur hebben ze het opnieuw op kleur gebracht. En dat is wat hier in het gebouw zocht. Hoe het eigenlijk bedoeld had. Dit is dus het origineel? Ja, dit is het nou ontroffen, hè, maar terug het opnieuw... dat is ongelooflijk. Dat zou ik herkennen. Dat zou ik teken zo'n kringloopschilderijtje. Ik zou dat nou net zo gauw ophangen. Nee, die meisjes zullen er geen briet bij. Nee, het is donker, het is maar heel weinig licht. Dus op zich gaat het wel heel goed schilderen. Want ja, zo gaat dan kom ik dat net bij, maar nee, het is net echt fleurig. Ik ben lever. Nee. Dan ga ik dit wat. Ja. Van al het werk wat ik hier zien heb, spreekt mij dit wel het meeste aan. Ik vind het mooi fleurig. Ik heb begrepen, het is van zijn laatste periode in zijn leven. En het zegt toch een beetje de fleurige kant, denk ik er wat in. Dit soort dus wel boven de kachel heen kennen, denk ik. Van Gogh is toch bekend dat een man, die hem zelf het eer afsnijden. Je haast eigenlijk zijn hele oeuvre. En dan kun je ook zien hoe zijn leven wie en hoe er als schilder daarin groeide. Ja, ik vind het wel verrassend dat dit aan te treffen hier in Drachten. Ik vind het wel een aanrader. Ja, dit wie een faproken. Gelijk naibient naar dit programma is het volsluitende programma te zien. Ik ben benijd dus. Dus hebben we het nou over stress op het werk. Ken je dat gevoel? Je bent een emotioneel wrak en had het gevoel dat alles om je voorbij gaat. De burn-out is er dan eens al, maar dat maakt je zelfs eigenlijk nog onder eigen zien. Ja, Rob Hoedeman, arbo-arts te Utrecht. Maar zijn dit nou hele herkenbare situaties? Nou, ik moet zeggen, ik heb zoiets wel eens gehoord. Of dat het dreigde in ieder geval. Maar in deze vorm zie je het gelukkig niet zo vaak. Nee, gelukkig maar. Ja. Toch is het wel, vandaag is het gestart. De week van de werkstress. Ja. Is het eigenlijk een groot probleem? Ja, het is wel een toenemend probleem. We zien in onze cijfers dat de helft van het langdurig verzuim is nu door psychische oorzaken. En dat was 10 jaar geleden, was dat nog maar een derde van alle verzuimgevallen. Oké. Dus dat neemt toch echt wel toe. Maar dan heb ik ook wat cijfers. En dat zegt eigenlijk van in Friesland is het verzuimpercentage 3,3%. Het laagste percentage eigenlijk van alle provincies. Ja. Dat valt toch eigenlijk reuze mee dan? Ja, dat zou je kunnen zeggen. En het is inderdaad zo. Het is 3,8% gemiddeld over heel Nederland. Dus daar steken jullie positief tegenaf. Maar ook hier is toch wel het beeld van die 3,3%. En dan van het deel langdurig verzuim. Dat daar ook wel bijna de helft door psychische oorzaken komt. Dus zelfs in Friesland is dat toch wel een kwestie. Waarbij het wel is omdat hier relatief veel mensen in het MKB werken. Dus er is meer steun. Er is ook meer sociale controle. Dat is wel een beschermende factor. Dus, hoe bedoelt u dan, dat beschermende factor? Nou, dus in grote bedrijven, dus hele grote overheidsinstellingen, grote zorginstellingen. Daar is ook werkdruk. Maar daar is wel eerder het gevoel, ik ben vervangbaar. En waardoor mensen dan toch eerder dat stapje... Mensen voelen zich meer, in een klein bedrijf voelen zich meer verantwoordelijk. Ja, meer verantwoordelijk, maar steunen elkaar ook meer. Ze zien het eerder, ze gaan ook eerder met elkaar in gesprek. Hè? Heb je het moeilijk, kunnen we je helpen? En dat geeft ook een stukje weer energie als je het zwaar hebt. Ja. Friesland College is een enorm grote organisatie, toch? Ja, best wel. Ja, vielen jullie ook wel eens werkdruk? Ikzelf? Ja? Ja, af en toe wel. Ja. Af en toe wel. En hoe uitziet dat dan? Nou ja, dat zijn denk ik de bekende verschijnselen van eigenlijk zoveel te doen hebben dat er niks meer uit je handen komt. Af en toe eens een keer wat minder goed in slaap kunnen komen. Of eens een keer wakker worden en wat doorpiekeren. Wat ik zelf merk is dat cruciaal voor mij in ieder geval is... in hoeverre heb ik zelf nog de regie in handen over wat ik aan het doen ben en zo. En als je die kwijt binnen, dan heb je meer les van. Dan wordt het erg, ja, want dan overkomt het je en dan, dan weet je ook niet meer hoe je er vanaf moet komen, zeg maar. Is het herkenbaar? Een ander woord voor stress is eigenlijk als mensen controleverlies ervaren. Hè? Dan
Als ze iets vertellen waar ze de controle kwijt zijn, dan weten wij, deze mensen hebben stress. En dat komt regelmatig voor. Hè? 40% van de Nederlanders ervaart regelmatig werkdruk. Maar zoals meneer het vertelt, is het niet zo erg. Want het is kortdurend en je kunt een hele drukke dag hebben, maar daarna weer herstellen. Hè? Het is pas een probleem als het week in, week uit is. Ja, en uiteindelijk leidt naar bijvoorbeeld een burn-out. Bijvoorbeeld een burn-out. Maar een burn-out, dat is best wel een zware diagnose. En dan moet je al langer dan een half jaar oververmoeid zijn. En er moet ook nog bij zijn dat je cynisch bent geworden over je werk. Hè? Dus dat het zo zwaar is dat je geestelijk daar afstand van gaat nemen. En die mensen hebben al verminderd wat wij noemen professioneel zelfvertrouwen. Hè? Dat ze zeggen, durven misschien bijvoorbeeld niet meer goed voor de klas te gaan staan. Dus dat is wel een van de ernstigste vormen die we kennen. Ja. En hoe kan je nou als leidinggevende, hoe kan je die signalen nou herkennen? Wat moet je nou eigenlijk doen om dat soort signalen te herkennen bij je eigen werknemers? Ja, het belangrijkste zeggen we is dat je contact houdt met je mensen. En dan zegt nou ja, dat het koffiezetapparaat, hè, dat je elkaar daar regelmatig ontmoet. En dan moet je vooral, is onze ervaring, kijken naar de mensen. Hè. Dus bijvoorbeeld heb je een druk iemand en wordt die steeds stiller, bleker, van die smalle lippen. Hè, als dat al een tijdje duurt. Klinkt niet goed, nee. Dan krijg je beeld bij. Steeds bleker, smal, dan is je waarschijnlijk overleden al. Zo erg is het dan nog niet. Maar dan moet je wel zeggen van, je bent zo stil, ik maak me er wat zorgen over. Is er iets aan de hand? En meestal horen we van leidinggevenden de eerste reactie, het gaat met mij wel goed. Hè? Want die mensen zitten klein beetje, komen ze misschien al op een eilandje. En zeggen, laat mij maar met rust. De kunst is om daarop terug te komen. Van, zullen we eens even op mijn kamer een bak koffie gaan drinken? Of zullen we eens even doorpraten? En dan krijg je toch waarschijnlijk wel de echte verhalen te horen waar ze echt mee zitten. Toch jullie dat wel eens? Gewoon even bij het koffiezetapparaat en een gesprek omheen. Ja, zeker. Ja. Zeker. Ja, dat zijn de plekken om het ook even niet over het werk te hebben, om het over elkaar te hebben, over het weekend. En dan vang je natuurlijk ook wel eens iets op, zo van dat mensen dan toch antwoorden geven die je aan het denken zetten. Ja. Want wat is nou de oplossing eigenlijk? Is er een oplossing? Nou, het is zo verschillend. Hè? Dus we zien elke werknemer heeft een ander verhaal. De een zegt het was de werkdruk of ik zit vast in mijn loopbaan. De ander zegt, ik kan de combinatie van thuis met mijn 4 kinderen en werk niet combineren. Of ik heb een autistische zoon en dat is heel veel gedoe. Hè? En je moet per persoon kijken, waar zit je nou klem? En hoe kunnen we nou jou helpen in die combinatie met wat je hebt en met je werk om er zo goed mogelijk uit te komen? En het leuke is als je goed durft door te vragen, dus niet met je eigen oplossingen komt, hè, want dat is de valkuil, dat mensen eigenlijk vaak al hebben nagedacht. Nou, misschien moet ik het zo aanpakken of moet ik het zo aanpakken. Of moet ik wat minder gaan werken, ik noem maar wat. En dat je dan samen gaat bepalen van hoe helpen we jou het beste door deze periode heen. Ja, maar het is goed in elk geval dat er nu weer aandacht voor is door middel van de week van de werkstress. Ja, zeker. Goed, heren en dames, tegen dank. Ons A4 van nou nog een hele gezellige en minder stressvolle joen als oorstdag. Pas door de mond zitten. Oh, ik zie het even op. Journalist Adwin de Kluiver had een boek geschreven hoe de bekende poolreiziger Chef van Dongen. En die zit morgen in Biend. En net chef, maar Adwin de Kluiver dus. Waar? Nou, die ene van het Ienomers. Oh, die van de... Oké.